Dag iedereen aan het treinstation van Sint-Niklaas. Dus hier ook de lijnbussen, nog even interessant. Dus je hebt hier 10 lijnbussen in 15 minuten. Kijk bijvoorbeeld Hulst. Kijk, opnieuw reizigers. 1,7 euro met de lijnkaart. En dat vindt men niet terug in de provincie Zeeland. Het zijn dure bussen. Er is geen goede flexibiliteit. Kijk, na 17 minuten is de tweede bus naar Hulst. En dus hier het vertrek van lijn 22.